Welkom terug bij MX5 Info. Het is weer tijd voor een update rondom de verschillende projectauto's. Goed, eentje is eigenlijk geen project meer, dat is project Oberhausen. Nou, we gaan even kijken hoe de boel ervoor staat. Looking back on all the Looking back on all the Looking back on all the days you took the breath away from me. It's like I'm falling in reverse. Feitelijk schiet het best wel op met beide auto's. Project Schönberg hier, die begint er al aardig goed uit te zien. Project Oberhausen aan deze kant wordt leger en leger. En je kunt zien dat het eigenlijk nog best een harde auto was. Maar goed, de crash heeft niet geholpen. Er zijn al veel onderdelen verkocht. Voor mij was eigenlijk het breekpunt toen de motor eruit was. En daarna had ik zoiets van, nou dan moet de rest ook maar gaan. Dus wat we nu nog over hebben is vooral een rollend chassis. Er staan nog wat spullen in, de ABS-pomp en de rembekrachtiger, de koppelingscilinders beide. Stuurhuis zit er ook nog in. Er zal vast nog wel het een en ander afgaan, maar in principe wil ik het restant zoals het er nu staat, dat heeft nog een kenteken, maar dat wil ik in zijn geheel verkopen. Brandstoftank met de pomp en dergelijke zit er ook nog in, zoals je ziet. Dus ja, dit zal binnenkort denk ik het terrein wel mogen verlaten. Nou, er liggen links en rechts nog allerlei onderdelen van de auto. De garage ligt nog half vol. Dan even terug naar project Schönberg. Nou, qua interieur is het nu allemaal op orde, zou ik zeggen. Ik kwam zelfs tot de ontdekking dat de radio die erin zit, dat die ook een 6 CD-wisselaar in zich heeft. En dat moet dan oorspronkelijk als optie besteld zijn door de eerste eigenaar, want ik heb het niet eerder gezien op een Memories 3. Nou, verder zit er nog het Mazda 6-stuur in, want het experiment met het cruise control systeem loopt nog. Daar zal ik direct ook wat meer van laten zien. Maar al met al denk ik dat het een hele knappe auto aan het worden is. Natuurlijk, het is geen nieuwe. Er is al interesse voor getoond. Dus ik heb daar straks wat foto's gemaakt, daarom ook even de tonneaucover erop gedaan. Wanneer die auto verkocht gaat worden, dat weet ik niet. Ik wil eerst de experimenten afmaken en dan zien we daarna wel verder. Dit is ook nog een stukje van de update. De dynamo die was vastgelopen. De bout wilde er niet uit, die brak af. Dus heb ik maar besloten om dit stuk eraf te zagen. Dus dat stuk kwam er niet uit. Maar goed, op die manier kun je in ieder geval de dynamo in zich heel verwijderen. Ondertussen zit die van het project Oberhausen daarvoor op de plek. Nou, dan wil ik nog even met jullie kijken naar de cruise control. Ik heb hier een oorspronkelijke actuator liggen. Die komt normaal gesproken hier ongeveer. Dus die gaat op deze manier, daar wordt hij gemonteerd. Zo, op die manier komt hij erin te staan. Dan gaat die kabel naar binnen. Deze kabel die gaat dan door de firewall heen, naast die andere. Ik weet niet of het te zien is, maar daar zit nog een tweede doorgang voor die actuatorkabel. Maar goed, dit gaan we op deze auto dus niet doen, want we willen die Mazda 6 proberen. Dan krijgen we een heel andere actuator. Zoals je kunt zien is dat een veel kleinere. Ook weer met een kabel, maar dan met een langere kabel. Die wil ik ongeveer op dezelfde plek in de motorruimte hebben. Daarvoor moet een plateautje ontwikkeld worden. Maar wat je dan kunt zien is dat die kabel, die gaat dan om de motor heen. Op deze manier moet hij hier uitkomen ongeveer. Even of dat te zien is. Ja, hier. En dan op een of andere manier aangesloten worden hier op het gasklephuis. Zodat hij
daaraan kan trekken. En die afstand, de lengte van die kabel, die lijkt aardig overheen te komen. Dus ik denk dat we daar wel mee uit de voeten moeten kunnen op die manier. Ja, dus dat is het idee. Dus de Mazda 6 ergens daar in de hoek. De cruise control module, tevens actuator. En dan op die manier gaskabel naar deze kant toe aansluiten op het gasklephuis. Misschien was het iemand al opgevallen dat het remvloeistofpeil vrij laag staat. Ik heb het idee dat de remklauw linksachter een beetje lekt. Daar gaan we allemaal nog nakijken. Sowieso alle remmen komen dan aan de beurt. Ook het onderhoud op de motor moet nog gedaan worden. Dan gaat er andere olie in, andere oliefilter uiteraard, kleppendekselpakking, alle riemen vervangen, waarschijnlijk de waterpomp. Dus we gaan even kijken wat de auto nodig heeft en hem klaarmaken voor de APK. Dan zal de auto ook nog geïmporteerd moeten worden in Nederland, want er zit nu, zoals je kunt zien, nog geen kenteken op. Dus dat moet allemaal nog in orde gemaakt worden. Ja, tenzij iemand zegt van nou, ik neem de auto wel zonder Nederlands kenteken, dan doe ik het zelf wel. Maar goed, ik ga er vooralsnog van uit dat ik het ja, helemaal netjes ga opleveren, zodat hij klaar is voor een eventuele verkoop. Dat was wat mij betreft voor deze update. Dus dankjewel allemaal voor het kijken naar MX5 Info. Vind je dit soort video's leuk? Nou, abonneer je dan op het kanaal. Dan krijg je vanzelf te zien wanneer de volgende video's online gaan.